vreselijk gruwelijk, afschuwelijk. Ja. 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 Ik kan het niet. Ik kan het niet. Ik kan het werkelijk niet geloven. Dat zoiets zomaar kan gebeuren. Hier. Bij ons. Hier. Dat vooral. Bijna in je achtertuin. Ik kan het niet. Ik kan het niet. Ik kan het werkelijk niet bevatten. Het gaat er achteruit. Alles. Alles achteruit. 10 jaar geleden was het niet gebeurd. Ons land is een onschuld verloren. Eerst kwam die graffiti, poep op de stoep, geweld met voetbal, voornamelijk diefstal, inbraken, autokraken, groeiende frustratie, elke week een demonstratie, een verziekte generatie, wiet, bier en pillen. Dat is wat ze willen. Evenwichtig. Activisme. Extremisme. Terrorisme. Het komt steeds dichterbij. Zoveel beveiliging. En dan nog een mes in je hart krijgen. Je bent je gewoon nergens meer zeker. Ik heb hele hoge hekken rond mijn huis. Hele hoge hekken. Maar ik vraag je af. Is dat genoeg? Ik denk 100. Bloedhonden. Hele valse bloedhonden. 5 sloten op de deur. 9. 10. 100. Camera's. Ik heb inderdaad permanente bewaking. Persoonlijke lijfwachten. Maar zou dat helpen? Kom bedoel je. Nou, moet je zeggen. Dat een lijfwachten het waren die de koning hebben afgezocht. Nee. Bedekt met bloed zijn ze gevonden. Het bloed van de koning. In de woning van Macbeth. En meteen gearresteerd. Ze hebben nog beweerd dat zij het echt niet waren. Maar ze kunnen niet verklaren hoe het bloed daar is gekomen. Maar wat is hun motief om als een dief in de nacht een eigen baas te liquideren? Nou, ik wil niet speculeren, maar ik zou zeggen opgepakt. Door wie? Dik na, man. Wie kan hier belang bij hebben? Nee. Jawel. Jawel. De kroonprins? Jawel. Jawel. Zou die zoon alleen maar om al snel op de troon te komen echt zijn vaders trot af laten snijden? Waarom is hij anders zomaar naar het buitenland gevlucht? Zijn hebzucht is berucht. En het is algemeen bekend dat hij niet van zijn vader houdt. Nu het zelf zegt, ik heb die jongen nooit vertrouwd. Een charlatan en een zoemelaar. Een playboy en een leugenaar. Zijn ogen staan dicht bij elkaar. Ze zeggen dat hij ooit een nestje katten heeft verzorgd. En dat begint altijd met dieren. En dan moet je maar hopen dat het niet van kwaad tot erger gaat. Hun maniaken. Psychopaat. Goddank dat hij de benen heeft genomen. Was hij op de troon gekomen, dan was het land verloren. Maar nu? Maar nu? Nu zijn we zijn geboren. Wat een zegen dat Macbeth de scepter zwaait. Absoluut de beste keuze. Absoluut. Grootman. Absoluut. Absoluut grootman. Aardige kerel. Heel aardig. Slim. Heel slim. IQ van minstens 140. Dapper. Sterk. Ziet er goed uit. Zeker. Zeker. Niet dat ik daar verstand van heb. Ik niet. Maar ze zeggen dat ik er goed uitziet. Slim. Niet te verstaan. En hoe sneller dat het verrekenen. Binnen 2 dagen. Slim gedaan. Gewiekst. De oude koning stond op bovengronds en Mac zat alweer op de troon. Het is gewoon de beste man voor die positie. Koppelt intellect aan intuïtie. Is dat krachtig? Koppermachtig. Zonder meer de beste kandidaat. Een strijder in een diplomaat. Zonder twijfel. Zeer kordaat. Echt een man die vertrouwt. Wat een beauty van een vrouw. Ja, ze zijn onovertroffen. Echt een bof met zo'n stijl. Zet dat wel. Mama! Yeah!
nergens van. Wat mij zo zonderling in de war heeft gebracht, is de angst van de beginneling die meteen te hard de keer wil gaan. Wat daar betreft zijn we nog jong. Nacht. Komt versnelder de tijd ook van de teerhartige dag. Scheur met die onzichtbare boedegang, dat wat mij bekruilt en doet verwerken. Het licht wordt grauw. De kruis in het vertrouwde woud. Goeie dingen van de dag beginnen te sluimeren. Dat het zwarte gespuis van de nacht al aan het zoeken is naar de prooi. Ben je verbaasd om wat ik zeg? Stil. Kom mee. Met mij. Loop ik. Een schoenwinkel binnen. Staat daar een perfect laarsje. Heel soepel leer. En ik kleur rood die exact past bij mijn Chanel lippenstift. Kijk ik in de spiegel. Natuurlijk. Ze zitten als gegoten. En dat lekkere gevoel trekt door mijn buik. Zoals altijd als ik weer een nieuw paar heb gevonden dat ik in mijn collectie kan toevoegen. Zwaalt mijn blik omhoog langs mijn benen. Zie ik mijn handen. Jezus, wat is dat? Alles rood. Het gezicht ontveld. Ik,
De handschoenen zijn rood. Niet de handen. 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 Een beetje wankel.
meester. Het is een sprookje. Er is geen ontkomen meer. Verteld door een idioot. Volgebral en geraas. Dat niets betekent. Ik kijk naar zijn gezicht dat me ooit zo vertrouwd was, maar dat me nu niets meer zegt. Hoe heb ik ooit kunnen denken dat hij een koning kon zijn? Deze buis met dat bange snoetje.